Wat je ziek, vorige keer hebben we nog de rechterkant zocht. Ja, achterin gaan we wel. Achterin hebben we nog net zo. Hoe ben je mooi begonnen? Ja, toch maar ruimer. Ja, ik ging eten ziekje op een fiets, meestal een paard. En toen kwam ik op het zien en toen wilde er met mij mee. En dat vond ik echt mooi. Toen ik er heel tijd met mij kreeg, er was voor mij wat muntjes en zo. En zo is hij ook begonnen om te zieken en dat vond ik zo mooi. Om mee te zieken. Maar hoe is het dan weer bij jou begonnen? Ik houd van mijn huid. Van mijn huid die zie ik het al 24 jaar. En ik van mijn broer trouwens, daar ging ik altijd mee en dat vond ik echt mooi. En toen vond ik zelf ook een metaaldetector aan. Toen kocht mijn broer ook een nieuwe metaaldetector. En toen kreeg ik deze van hem. Dus dat is heel mooi. Nou, ik weet het niet. Ik kan het proberen. Het is toch wel een nieuwe loodje wat er maakt, hè? Ja, dat leidt er gewoon. Stel, had een heel nieuwe gloedje, zeg maar. Dan wordt het op troep, zeg maar. En jou trekt gewoon als een schermkeren. En jou gewoon. Nou, ik heb al tussen de 60 en 80. Dus ook goed concept zilver is en muntjes. Als een dikke 80er gast. Dan is dat zeker dat het een munt is. En wat zou het er nou? 58. Dus dat is heel zin. En wat voor dingen is nou in de hoorn? Pinpointer. Zeg maar, deze gaat op 1 centimeter diep. Stel dat als het gaat graaft, hoeft net al een hele klute te koten hebben voor die skotelt man. Als ik nog een beetje netjes. Nou, dit vies heel vaak in dit loon. Van die simpele tritjes, zeg maar, dat ik het zou noemen. Het is een beetje een anticlimax. Ja. Maar we nemen troebel altijd gewoon in mei, zeg maar. Net dat, nou en zo, hup, goed gooien of zo. Dat is ook niet de bedoeling. Ja, want je bent zelfs altijd te gast. Ja. Maar nou bist je op de boer zien longen. Stel je voor als er nog een grauw stuk goud uit de groen loekst. Is dat van die? Ja, dan gewoon net zezen. Dat komt goed. Ja, sommige boeren maken dan wel grapjes. Je ziet zo van, nou, goud elke de helft. Nou, dan go mooi net van. Gewoon, hup, fiets pakken en voortgaan. Goud van die. Nou, dan mag je maar een terug. Ja, ik ben met een troi, ja. Ik zit goud erin uit, hè. Nou, dan is ik al druk bezig daar. Er is er weer weinig van. Prima zo. Maar je hem door te geren, maar tegelijkertijd ben je misschien ook wel een beetje concurrent voor Ja, dat zeker. Ja, soms dan vind ik bijvoorbeeld de laatste die ik daar een zilveren muntje vond. En dan gaat hij er nou ook een ziekje nou. En dat snap ik wel. Ja, dat is wel mooi. Soms ga ik gewoon alleen op paard. Maar soms is het wel alleen leuk om mij helemaal paard te zien. Want hoe is het best alleen en net zo leuk. Nee, daarom. En wat is nou uiteindelijk de kick? Ja, als het echt een dikke zilveren munt had vond. Ja, dat is het gewoon. Ja, dan, of een gouden ring, dan ja, die gewoon kick om trot te gaan en dan, ja, dat vind ik het mooist. En gewoon boeten gewoon een paard, dat vind ik wel mooi. Vooral met dit waar, mooi helder. Daarom. Horlogesleutel. Vind ik net vaak. Het is meer Rano die dat vindt. Deze ik vond. Hoesje? Ja, een horlogesleuteltje. Ik wil gelijk. Ja, Gelukkig. een horlogesleuteltje, hoe mooi. Dat wel. Ah, leuk. Klonk eigenlijk wel mooi. Ja, geweldig. Dat ding doen. Ja hoor. Leuk jong, Ja. mooi vondst. Ja, soms dan vies het echt iets heel bijzonders. Nou, de eerste zilveren munt die ik vond toen ik kwam per rondjes om het veld in de rond steeds maar. Toen ben ik echt, ik goelde echt haast, ik ben echt sablierd. Hier kijk al een maand zacht minimaal.
Toen dacht ik al van, nou, dat moet ook wel een keer gebeuren. Bij mijn dakken, een liet veldje, hij werd mom en een keer oef, zei er. Midden in God, zij zien hem zilver en hij zei nee, ja, het wie wel weer en hij ging hem mooi zien platen. Ja, dat was heel mooi.